Dit is April O'Neill, onderzoeksjournalist voor de East Laird Universiteit Daily News. Al jaren ontkracht de universiteit geruchten dat de buitenlandse overheid hen miljoenen betaalt om een superchemische ontbossingsbom te maken. Die geruchten stoppen vandaag, want ik maak de korte metten met Big Cam. Ja! April O'Neill. Oeh, dit ziet er smerig uit. Wie is daar? Bewijsstukken, baby. Oh, nee.